Dit is de parkeerplaats waar het allemaal om draait. Achter winkelcentrum Leienburg. Het kostte mij erg veel moeite om een parkeerplekje te vinden. En ik was niet de enige die moest zoeken. Ik nu willen boodschappen doen, maar echt te lastig nou. De winkeliers zijn het daar roerend mee eens. Het is hopeloos. Sommige automobilisten maken het wel erg bont. Ik heb gezien dat de auto's hier aankomen rijden, de fiets achteruit halen en met de fiets naar huis gaan en de auto blijft hier staan. Oorzaak is dat rond het winkelcentrum sinds kort bijna overal betaald parkeren is ingevoerd. En dat gaat eind maart ook gebeuren op het terrein van de winkeliers en de omwonenden. En er komen slagbomen in- en uitritten en dan krijgt zo iedere bewoner en iedere winkel krijgt een uitrijkaart. En dan hopen we dat het opgelost is. De eerste 2 uur wordt parkeren gratis. Daarna moet de portemonnee worden getrokken. Automobilisten hebben daar wel begrip voor. Het zou een goed idee zijn, denk ik misschien. Voor mensen die eventjes de boodschappen komen doen en daarna wegrijden.